gisteren bracht de post een brief met een groet van Lientje lief. Lientje is een schattig kind dat me teer bemint. Zij is heus de mooiste niet, als je haar bij daglicht ziet. Ik houd van haar zolang ik leef, weet u wat ze schreef? Lieve Frans, ik schrijf je hier op mijn paarse postpapier. Ik zit hier in mijn eentje en ik denk aan jou. Laat me toch niet wachten en kom alsjeblieft maar gauw. 100 kusjes druk ik hier op mijn paarse postpapier. Breng me nou die kusjes vlug, lieve Frans, als je kunt vandaag terug, lieve Frans. Het is vanavond volle maan, ik heb een leuk nieuw jurkje aan. Zit alleen met pa en moe, kom toch naar me toe. Vader heeft nog bier in huis, moeder bakt op het fornuis. Pannenkoek met spek erin, dat is toch naar je zin. Lieve Frans, ik schrijf je hier op mijn paarse postpapier. Ik zit hier in mijn eentje en ik denk aan jou. Laat me toch niet wachten en kom alsjeblieft maar gauw. 100 kusjes druk ik hier op mijn paarse postpapier. Breng me nou die kusjes vlug, lieve Frans, als je kunt vandaag terug, lieve Frans. Lieve Frans, ik schrijf je hier op mijn paarse postpapier. Ik zit hier in mijn eentje en ik denk aan jou. Laat me toch niet wachten en kom alsjeblieft maar gauw. 100 kusjes druk ik hier op mijn paarse postpapier. Breng me nou die kusjes vlug, lieve Frans, als je kunt vandaag terug, lieve